Tot nu toe heeft Go Ahead Eagles altijd thuis gewonnen van Jong Ajax. En ook de start nu is goed, want er is nog geen minuut gespeeld als Sam Beukema zijn eerste in het shirt van Go Ahead Eagles scoort. Mooi moment voor de centrale verdediger Beukema, die geboren is in Deventer. En het is ook geen al te moeilijke daar het intikken bij de tweede paal. Goede start dus voor de ploeg van Jack de Gier. Die vandaag met Ngombo in de spits begon in plaats van Rauwjaar. Go Ahead krijgt meer kansen met Navratil hier opduikend vanaf de linkerflank. Maar Kotarsi grijpt dan goed in. Jong Ajax met 6 andere spelers in de basis in vergelijking met de wedstrijd van afgelopen maandag. Toen het dus met 2-0 werd gewonnen van Jong PSV. Dan wel een heel goed middenveld met Ekkelenkamp, met Gravenberg, met Eiting. Maar het middenveld wordt hier overklast. Het is bijna rust als daar weer Navratilis met een goede kans. Maar die raakt die bal helemaal verkeerd. En zo is het slechts 1-0 bij rust voor Go Ahead. In de tweede helft krijgen we iets meer van Ajax te zien met Gravenberg. Het is een heerlijk balletje op Ekkelenkamp. Die heeft een prima beweging in huis en scoort dan ook nog eens een keer via het been van Beukema. Toch de individuele klasse van Jong Ajax dat hier de doorslag geeft. Want wat een actie van Jurgen Ekkelenkamp. Speelt zichzelf vrij en heeft dan wat geluk bij de afronding. Maar zo is het wel 1-1. Vrij trap voor Ajax. En die bal gaat net naast van Eiting. Zo krijgt Ajax meer en meer kansen. En in de slotfase wordt hier heel slecht uitverdedigd door Go Ahead. En wordt die bal geraakt door de arm van Lieftink. Het is gezien door scheidsrechter Teuben. Stond er ook bovenop. En hij tikt die bal inderdaad met zijn rechterarm weg. En dan gaat de bal ook nog eens een keer op de stip dus. De penalty met Traoré. En de redding is uitstekend, zegt Van Hobby Verhulst. Hij maakt wel eens een foutje, maar dit is een uitstekende actie van Hobby Verhulst. En door zijn redding eindigt het hier in 1-1. En is met name Go Ahead daar het meest blij mee.